Onderwijs kun je nu voor het tafereeltjes aantreffen. Mensen die naar een BM staan te luisteren. Ik krijg de associatie alsof vogels een feestje vieren. Dat weer de act Zomergasten van de Waterlanders. Een soort fietsers binnen met het paspoort en de plattegroen in de hoorn op zoek naar de voorstellings. Soms moet je even een stukje rennen, maar alles wordt goed aanjoen. En we hebben vandaag 2 gastkunstenaars in de aanbieding. De ene is Geert Jonkers van de Orangeniers. Die heeft een beeld toegevoegd aan ons beeld. Dat hebben we mensen gevraagd of ze eigenlijk met hun werk op ons werk willen reageren. Ja. En vanmiddag van 2 tot 3 komt Sies de Pruiksma. Dat is een slagwerkcomponist. Die komt een slagwerkperformance doen. Wat weer Vlaamse gaan, weer een extra. Ja, er zit er wat tussenin. Dit is officieel is het fluitje een Amerikaans ding, dus een Amerikaanse vogel. Ja, oh. Maar hij zou je best een postje kennen. Ja. Misschien komt hij wel bloed aan. Ja, zeker. Nou, je krijgt dat ik de eerste improvisatie doen, toen ging er wat stralen en die begon nog helemaal te doen. Ja? En dan wordt het in één keer, dan wordt het geluid in één keer driedimensionaal, hè? Want dan denk je van, hé? Dus kijk er dan een koor achter zit. Ja. We vervolgen uw paard en we komen ook wel eens bij een performance die het krijgt even net trokjet. Artiesten moet ook wel eens uitreizen. En binnen dit nou toeristen of artiesten? Het is het zeilschip Paper Glue and Scotch dat videokunst maakt. First we have to hang it up and find all the perfect perspectives, put the arms and the legs together. And this from one point of view, which is the camera. And then our plan is to actually try to animate this character in the forest. This character is Eve, who is just been born, basically. It's the genesis. And all these videos you can see at the Beau Kite in Midland near the post office. Gewoon wij maken het Paper Glue and Scotch uit Quebec filmpjes op illegale plakken in de stad, maar nou mooi het gewoon op overal. Verderop zorgen we mensen in een duinpan liggen te harkjen. 14 jonge schreeuwers van de vagebonden gaan luisterverhalen schreeuwen dat je in verdwalen kennen. Mag ik u vragen, wat horen u daar? De wind. De wind? De wind, ja. Ja, vooral. Een verhaal over de wind. Een verhaal over de wind. Ja. En hoe was dat? Ja, heel leuk. Met de wind en het zand in je gezicht. Ja, dat is heel leuk. Ja. U raakt even helemaal van de wereld. Ja. En dat is overal dus, even in een orenvraat.